Ja, nou kijk, ik ben zelf in mijn verleden minister van Volksgezondheid geweest in Nederland. Precies. Dus heb ook heel veel met ziekenhuizen te maken gehad. Maar ik heb nog nooit te maken gehad met een ziekenhuis dat in eerste instantie werd gebouwd zonder een keuken. En waarin de airconditioning op een dusdanige manier is neergezet dat die al na 5 jaar kapot is. Of een OK, zonder OK. Nou, ik weet niet of het zo erg was, maar er zijn rond de bouw van het ziekenhuis heel duidelijk heel veel dingen misgegaan. Oké. En dat zal ervoor zorgen dat ook dit ziekenhuis uiteindelijk weer heel erg duur gaat worden, want er zullen nog heel veel dingen aangepast moeten worden. U moet zich voorstellen, de airconditioning die natuurlijk in een tropisch eiland van ongelooflijk belang is, die was neergezet op het dak zonder enige vorm van bescherming en was blootgesteld aan het tropische klimaat. En dat is de reden waarom het nu al na 5 jaar heel veel problemen heeft. Ja, dan denk ik toch, daar is dus, daar zijn dingen enorm misgegaan. Dit is allemaal voorspelbaar. Oké. Ja, dus ik weet niet precies hoe dat allemaal gegaan is, maar dat er Laat geen me, goed toezicht op. Ja? laat me dat zo vragen. U vraagt voor een oplossing. Mijn vraag is dan, wat voor oplossing verwacht u en wat is een acceptabele oplossing voor de kaft? Nou ja, kijk, dat is uiteindelijk voornamelijk aan het eiland zelf en aan het bestuur van het eiland. En het ziekenhuis heeft natuurlijk de primaire verantwoordelijkheid. Ik zou hopen dat het ziekenhuis nog eh, schade kan verhalen op de aannemer die zulke fouten heeft gemaakt. Als dat niet zo mogelijk is, ja, dan zullen er andere oplossingen moeten worden gevonden. Ja, en dan komt zo'n ziekenhuis, dat is een privaatorganisatie, maar uiteindelijk, als het niet werkt, komt het ook weer bij de overheid terecht. Het is weliswaar niet een typisch overheidsbedrijf, want het is een private organisatie, maar het is weer van zo'n vitaal belang voor het eiland dat de schade misschien straks weer door de burgers moet worden gedragen. Dus ik hoorde u niet zeggen specifiek wat u oké zou vinden namens de kaft, maar u hoopt dat de regering het goed doet en dan laten we hopen dat het oké komt. Ik hoop vooral dat in eerste instantie dat men nog schade kan verhalen bij de bouwondernemer die klaarblijkelijk elementaire fout heeft En gemaakt. dit is een taak dat de regering moet aangaan, dus zegt u. Nou ja, dat is in feite de taak van het ziekenhuis zelf, maar dat ze daar een ruggensteun van de regering bij zullen kunnen gebruiken, dat lijkt me ook wel duidelijk.